Wat kun je daar nu mee? Weer. Op alle duikstekken komen we ze tegen. Vaak moeten we onze weg banen door de wieren. De wilde wieren worden nu ook gecontroleerd gekweekt en geoogst. Maar wat kunnen we er allemaal mee? Zodra we het hoofd onder water steken, komen we in een zone waar je werkelijk van de grond kan eten. Met een beetje geluk zie je al snel een volledige maaltijd op de grond liggen. Een lekkere salade met een verse pot mosselen. Vaak voorkomende wieren en de door ons meest gespotte wieren zijn bijna allemaal bruikbaar in een salade of wokgerecht. Een bewust gebruik van deze natuurlijke producten kan voorzien in onze nodige mineralen en vitamine zonder de visbestanden uit te putten. De felgroene zeesla, het rood gekrulde wier, duivelstong, hecht zich aan stenen en koorden. Spaghettiwier maakt met zijn vele draadjes bollen en hele velden die het overige leven bedekken. Bessenwier maakt vaak wanden en belemmert de toegang tot de duikstekken. En viltwier geeft een luchtige indruk wiegend in de golven. De sterke open structuur is vaak een net of rustplaats voor het onderwaterleven. Op zich wel eens een spicy toets door een gevangen kruiskwalletje. Wieren zijn vaak een speelbal van de golven in het ondiepe water. De zonnestralen toveren de duikstek om tot een discotheek. Een prachtig schouwspel om bij de start van je duik te genieten of op het einde ervan de laatste restjes lucht op te gebruiken. Vissen laveren tussen de wieren door en zoeken bescherming in de schaduw of in de geborgenheid van de planten. Het bessenwier is een thuis voor vele dieren. De spookkreeftjes hebben hier een burcht waar ze zich kunnen voortplanten en jagen op het voorbijkomende voedsel. Meewiegend op de golven en headbangend is deze kolonie een lust voor het oog. De meeste wieren zijn bruikbaar om rauw te gebruiken. Google je eetbare wieren in Zeeland, dan kom je automatisch terecht op enkele zeer heldere websites waar je wieren kan bestellen en waar je recepten voor thuisgebruik kan downloaden.